Welcome to the Encuentro Guitars workshop. This week I'm working on the guitar body for the guitar for Thijs. Thijs joined me yesterday here in the workshop to take a look at the wood and how we're going to cut out the shape from the stock. I've already did the cutting and the routing, and now I'm working on the cavity for the controls. We also decided on the top material, a nice piece of quilted maple that's going to be inlaid into the top this week. Something like this, so it's going to be a very gorgeous guitar. I hope you like these kinds of videos, and if you do, please leave a like. And if you want to stay updated on my uploads, please hit the subscribe button. If you'd like to see anything else or a different format of these videos, let me know in the comments down below. And I hope to see you in the next video. Have a nice week. Zo kun je dat wel perfect zien, man. Oh ja, dit is ook wel vet zo. Ja, dan is het net, wil je hier die vlekjes wel of niet erin? Nee, ik vind het wel hebben op zich. Ja. Kijk, het hele stuk, dit is helemaal mooi oud, maar dit wordt wat... Ja, hier wordt het echt open, hè? Wat minder, wat open. Want je ziet hier, als je die plaat, weet je nog, toen wij daar hout gingen halen, dan kijk je er op een bepaalde manier op, dan zie je het ook gewoon zo golven, hè? Ja. Oh ja, daar zie je nou ook wel uit, ja. Zie je nou, kijk, hier zit gewoon het meeste in dit gebied. En dat wil je eigenlijk op je body hebben. Als je hier gaat kijken, dan wordt hier aan de zijkant zit wel wat, maar net weer wat minder. Hier zitten wat grotere flames of zo. Wat grotere flames. Het is niet echt flame, maar dit is quilted maple natuurlijk. Oh ja, quilted, oké. Of gewaterd, het is net water. Ja, het is, je kan denk uren schuiven. Ja, dit is echt wel pielwerk, ja. Ja, ik denk dat... Ja, dit is bijna om het even natuurlijk, maar hier ga je echt die andere kant tegemoet. Ja. Ik denk dat je hem nagenoeg... Kijk, dan moet je dit stuk, dat is wel heel zonde, want die is een best mooi stuk. Daar vallen de dingen natuurlijk. Ja, daar valt... De elementen en de brug. En... Je ziet maar 2-3 centimeter daarvan. Als je hem dan ziet, de brug komt. Kijk, hier komt precies je tremolo, precies dat mooie stuk. Je nog ietsjes terug kunnen schuiven misschien, maar dan zit je... En dan krijg je element. Hier komt je tremolo. Element, dus dit stukje hier. Ja, dit... Het ene zit tussen de twee elementen, want daar komt weer je hals helemaal erin. En nog een element, dus hier ben je ook wel... Ja, maar ik vind dit ook wel heel vet gewoon, hoor. Ja, kijk, het belangrijkste... Dit blijven we gewoon zien, hè? Zijn deze wangen zo. Die vind ik altijd het belangrijkste om op te letten. Ja, dan denk ik wel dat dat het gaafste is. Dan stel voor dat je het nou, als je het zo zou doen, dan moeten we denk ik doen, maar... Dan krijg je wel iets heel anders weer, hè? Dan krijg je iets heel anders, ja. Ja. Ik ga hem er even optekenen, want de top zelf is ietsjes kleiner natuurlijk. Dit is de maat van de top. Dus je krijgt natuurlijk je andere body houdt nog een
randje eromheen, dit randje. Ja, precies. En dan kunnen we hem altijd nog gummen, mocht dat nodig zijn. Dat is perfect, Os. Ja, en dan is dit wordt de top. Buitenvan, die staat er nou op. Ja. Dat is 1. Mooi. Keuze nummer 2. Ja. Of. Die andere had meer die vlammen aan de zijkant. Hè? Kijk, want inderdaad, dat moeten we niet vergeten. In het midden valt er gewoon een hele hoop weg. Er valt een stuk weg, ja. Als we hem nog een keer omkijken, want dan zou je bijna kiezen hiervoor. Maar dan moet je eigenlijk hiervoor gaan omdat dat wegvalt. Ja, je kan... Ik zou dat vetter vinden als dat wel hier nog een beetje is. Ja. Vorige keer hadden we het erover van... Want de zijkant blijft je natuurlijk wel zien. Ja, je ziet... En deze vlam valt denk ik weg. Want die zit niet diep, of nee, die zit niet diep. Nee, je weet niet, er kan al ergens halverwege weer iets tegenkomen. een nieuw stuk zitten. Kijk, want als we nou dit doen, en je zou hem bij spreken zo houden. Zou misschien om moeten draaien. Hier komt wel je belly carve, dus dan ben je dan ook wel weer een hand kwijt. Even kijken. Oh, ja. En hier komt je, met name, die begint hier, dat valt misschien mee, want die zit meer hier. Je belly carve. Ja, oké, maar dan komt er zoiets in. Dan hou je nog wel de hout, alleen dat wordt dieper. Ja, je ziet het al vanaf de zijkant, hè. Ja, je ziet hier nog wel wat dingen, maar ik weet niet precies waar eraf gaat. Ja, godzakker. Ja, hier zie je wel, de blijft deze mooi houden. Ja. Eventueel. Ja, kijk, je moet ervan houden dat het niet dan in de midden zit. Dus dan moet je dan een beetje tegen kunnen. Ja. Ja. Dat er een streep uit het midden zit. Sommige mensen kunnen dat gewoon niet handelen. Nee. Sommigen kunnen dat niet tegen. Maar ja, het is wel een natuurproduct, hè. En ja. Dit zou ook kunnen. Daniel, zet hem maar aan de zaag, man. Ja, we gaan ervoor. We gaan de zaag erin. Oh.